Nog meer kritiek op diaspora-beleid van president Santokki. Franse ambassadeur opgeroepen om tekst en uitleg te geven over Imarcio Afi. En Brunswijk kondigt verschuiving ministerposten aan, maar geen nieuws over zijn eigen rol. Goeiedag. Dit is Regionieuws TV Suriname van 24 augustus 2023. Het nieuws voor 1 miljoen Surinamers. Jennifer Geerlings-Simons is zeer kritisch over het diaspora-beleid van het kabinet Santokki. Geerlings is lid van het hoofdbestuur van de oppositiepartij NDP en was tijdens het vorige bewind voorzitter van de Nationale Assemblée. Zij vindt dat het land Suriname als eerste de verantwoordelijkheid moet nemen over zijn ontwikkeling. Het land moet daarbij niet afhankelijk zijn van de bijdrage van Surinamers in het buitenland. Geerlings had op de seminar van het Diaspora Instituut Nederland moeite met het begrip diaspora. Het begrip verwijst volgens haar naar mensen met een gemeenschappelijke culturele of etnische achtergrond die verspreid zijn over de hele wereld. Geerlings mist een duidelijke definitie van de Surinaamse benadering. Hoe de diaspora ook wordt gedefinieerd, hun bijdrage is altijd welkom, zegt Geerlings. Toch vindt ze het niet verstandig om te wachten op hulp van buiten. Suriname moet hier het werk doen, meent ze. Het land moet niet klagen over deskundigen die naar het buitenland vertrekken, omdat ze daar beter worden gewaardeerd. Suriname moet juist werken aan de randvoorwaarden die het voor deze deskundigen aantrekkelijk maken om er te blijven. Bibis minister Albert Ramdien heeft de Franse ambassadeur opgeroepen om vandaag tekst en uitleg te komen geven over de gang van zaken rond Imarcio Afi. Het Surinaamse jongetje vluchtte op 6 augustus het Franse oerwoud in en tijdens een razzia van de Franse autoriteiten bij een illegaal goudzoekerskamp op Frans grondgebied tegenover het dorp Stoelmanseiland. 10 dagen later werd Buitenlandse Zaken hierover geïnformeerd door het ministerie van Justitie. En vanaf dat moment probeerde Ramdien toestemming te krijgen van de Fransen voor een zoektocht. In Frans-Guyana was echter niemand bereikbaar en daarom zou de toestemming in Parijs gevraagd moeten worden. De Fransen wilden bovendien weten op grond van welke overeenkomst zij toestemming zouden moeten geven, vertelde minister Ramdien gisteren aan journalisten. 2 weken na zijn verdwijning dook het kind op in een dorp tegenover Stoelmanseiland. Minister Albert Ramdien wil van ambassadeur Nicolas de Bouillane de La Costa weten waarom het zo lang moest duren voor de Franse autoriteiten toestemming konden geven voor een zoektocht. De Franse ambassadeur is niet aanwezig en zal daarom worden vertegenwoordigd door zijn chef de poste. Ramdien zei dat het incident de samenwerking met de Fransen niet heeft verstoord, maar dat herhaling mogelijk wel daarvoor zou kunnen zorgen. Regeringsleider Tjan Santokki kondigde al vele malen een herschikking aan van zijn kabinet en blies dat even zoveel keren af. Gisteren kondigde vicepresident Brunswijk aan dat er mogelijk over enkele dagen toch nog een verschuiving komt. Wat in ieder geval vaststaat is dat minister Ourakit Ramsaran van Sociale Zaken doorschuift naar Transport, Communicatie en Toerisme. Transportminister Albert Hubitana vertrekt op 1 september en zal dan worden vervangen door Ramsaran. Wie de nieuwe trekker wordt op sociale zaken wilde Brunswijk niet bekendmaken. Hij wilde wel kwijt dat hij niet tevreden was over de prestaties van Ramsaran. Maar hij had met Pechaya Lahoer, die Ramsaran had geleverd, afgesproken dat de bewindsman een jaar mocht aanzitten. Dat werden er 3. Zijn lijst met namen van ministers die gereshuffeld moeten worden ligt al enige tijd bij de president. Ook van de extra taken die Brunswijk zou krijgen is nog niets terechtgekomen. Ik wacht nog even, misschien komt het eind van de maand wanneer de reshuffling zal plaatsvinden. Aldus vicepresident Brunswijk. En tot zover Regionieuws TV Suriname. Wilt u dagelijks op de hoogte blijven? Download onze app en nieuws melden kan aan suriname@regionieuws.tv. En als u via YouTube kijkt en spreekt het nieuws u aan, like ons en vergeet niet u te abonneren. Dank voor uw aandacht en blijf vooral gezond.